Nou, we straks nemen nee. Wij komen hier straks terug. Ja? Ja, dan gaan we lekker nemen. Waar gaan we naartoe? Jij bent wel leuk. Spinazie staan en nog winterporselein. Dit zijn meer mijn temperatuur. Ja, dit is de teelt, gaat morgen groter dan ons af. Ik ga beginnen. Wat is hier weer? Ik ga compost halen. Ik ga tussendoor. Ik schat voor de picknicktafel mannen drie. Ja. Het leuke is, we hebben drie picknicktafels. Ja, oh, jij mist er nog, oh, je hebt het al even. Ja. Zo. Ik denk ook wat het in de gang is dit. Ja. Dit geeft wel resultaat natuurlijk, hè? Ja, dat is wel raar, hè? Fictie zo langs houden. Ja, kijk hoe die er kan. Ja. Dus. Ja, dat makkelijk. Niet dat hij eruit stikt, hè, want dan hebben ze allemaal ladders in de pentjes. Ja. Ja. Ik heb niet gekeken hoe die moet, hè? Jullie wel? Van binnen naar buiten of van buiten naar binnen? Hier zitten de schroeven allemaal aan de binnenkant, Jan Heijn. Zo? Kijk hoor. Ja, gewoon. En de schiet er wel in, mag die aan. Ja. Wil jij hier helpen, Frans? Ja. Dat is bij jou. Maak even rustig af, hoor. Ja? Je moet die grote hebben, hè? Dat ik gedaan heb. Hoor. Deze moet je hebben, denk ik. Hele lange. Hele lange. Zo naar die hele. Dus mag die andere er ook in? Eerst die bouten erin, denk ik. Dus ik zou even wachten. Ja. Hij is al. Kom maar. Kijk, en dan gaat hij mooi scheef ernaast. Hier zit nu een kruiskop in de schroef. Kijk eens. Ja.
Ik ga terug naar de boot. Goed zo. Kom, Guus. Ja. Dat is toch, kijk, die denkt zo, maar dat speelt toch helemaal niet voor. Wel zo op. Ik ga rennen. Ja. Hup, hup. Hè? Wat? Nou, die wegen, die weet. 800 kilo. Kieske. Marcel. Ik wil hier even. Nee, als die een trap geeft, dan, ja, echt dan kunnen we echt naar het ziekenhuis. Ja, die moest echt af. Dan is uw been echt gebroken, ook meer. Dan. Ja, dan zijn die opnames toch nog goed, denk ik. Dan zijn je een uitdaging. Nou, ik kan beurten. Ja, dat is goed. Ja, hè? Mooi blauw, hè? Nee, dat doe ik niet.
Ja, nou ja, ik ken de naam. Ja hoor, ik ben heel erg. Ja, nou ja, ik ken de naam. Ja, nou ja, ik ken de naam.